De achtkante stelling Kwan en Pelmoen Seldenrust viert dit hier zijn 150-jarig bestingen. In 2011 is begonnen met een noodzakelijke restauratie die het nou klaar is. Het is een toeristische trekpleister van de eerste orde. Het is het gezicht van Dokkum. Dat is heel belangrijk. Hou de Elfstedentocht maar even in gedachten. Dan komt er heel uitvoerig in beeld. Plus het is een stukje cultuurhistorie. En cultuurhistorie moet je bewaren. Een oude molen die het nog produceren kan is bijzonder en nou meldt het trekt nog in bulk. Er is maar liefst 8 ton tarwe beschikbaar gesteld om maar in te draaien. Wij staan hier op de steenzolder. En op deze zolder wordt het tarwe aangevoerd en in de stenen gedropt. 2 molenstenen, een ligger en een loper. In de loper zit een groot gat waar het tarwe ingestort wordt. En door de draaiende beweging van de steen wordt het tussen de stenen doorgevoerd en uiteindelijk tot meel gemalen. Dat mol, is dat al voor het nachtbroekbaar? Nee, het meel is niet direct bruikbaar. Het is eigenlijk bedoeld als veevoer in eerste instantie. En deze partij tarwe dat is puur om de stenen even in te malen. Want ze binnen nog wat te scherp en ze moeten nog wat vollopen. Na een ton of 8 moet dat voldoende wezen. En dan kunnen we meel malen voor consumptie. Het is de bedoeling dat er pannenkoeken verkocht worden in de omjouwing, maar mooi mol van de Seldenrust. Daarnaast kunnen de moenen ook mosterdsiert melden, dus er binnen nog meer streekproducten te maken. Door zijn verschijning en zijn producten maakt de Seldenrust nog meer toeristen loeken naar Dokkum. En zo langzamerhand ook steeds meer uit de kampeergelegenheden hier in de buurt. Denk aan Ezonstad. Het zijn allemaal Duitsers en Belgen en Japanners en Chinezen en noem maar op. Op drukke dagen komen er wel 200, 300 bezoekers bij de monen.